zeekreeft, een heerlijke delicatesse. Maar onder de rustige golven van de Zeeuwse kustlijn bleef deze tienpotige zijn mysterieuze leven. En wij gaan een kijkje nemen in het leven van dit schaaldier. Overdag zit de kreeft graag in zijn holletje. Maar in de avond wordt het dier graag actief. Kreeften eten alles wat ze maar te pakken kunnen krijgen. Schelpdieren, zeesterren, vissen, maar ook algen en wormen. De kreeft heeft een knipschaar en een kraakschaar, kijk maar eens goed. Met de stompere kraakschaar kraken ze hun prooi. Met de knipschaar kunnen ze de prooi in stukken scheuren. De wetenschappelijke naam van de Noordzeekreeft is de Homarus gammarus. Ze vallen onder de orde van de tienpotigen. Het zijn de grootste kreeften die in Europa te vinden zijn. En zijn meestal tussen de 20 en 50 centimeter groot. Naast de scharen heeft de kreeft 4 paar loogpoten. Ook heeft de kreeft nog 5 paar zwempoten onder het achterlijf. Als je goed kijkt kun je hier zowel de loogpoten als de zwempoten herkennen. Op de kop heeft de kreeft voelsprieten en een kreeft kan ook goed ruiken. De kreeft is een schaaldier en dat betekent dat zijn panzer niet meegroeit. En dat het dier om te groeien zijn panzer af moet werpen. Dit noemt men verschalen. De krab is familie van de kreeft en behoort ook tot de tienpotigen. En het zijn beide schaaldieren. Toch ziet de krab er anders uit. De krab heeft geen staart. En een krab kan niet rechtuit lopen, maar alleen zijwaarts. Maar we gaan nog één keer terug naar de kreeft. Een prachtig en imposant dier. Het is tijd om terug te keren naar de oppervlakte. Kreeft, wat ben je toch kreeftachtig mooi.